hielpen de eerste wedstrijd van de IFK's. Maar kijk als juster bij de SK's absoluut geen wien. En dus zie je het op startskip rustig op haar heen te zien. En moesten de skippers maar even wachten. Nou ja, er waren al even bellen. Er komt misschien een vlaagje in de ren van een midje. Maar het worden nogal even. En dus die in de skippers maar en de bemanningsleden oren dingen op die scootjes. Niet niks met het scootjeshielen te mijten hier. Maar het weer wachten op dat in het werken. Nou ja, dat kwam op een gegeven moment dan al. En toen zeiden ze van ja, dan moet het maar losgaan. En dan show je bij de indringtonnen wat aardig. Arend Wisse, de boer, die stuurde 2 skippen boven. De Rader Roek moest er boven en de Lonneke van Staren die moest er ik boven. En dan gaat het startskort al los. En dan is het Tony Brundel en de 10 man van Jaap Hofstee mooi in de midden. En dan showen we nou eens even hoe dat bij Arend Wisse houdt in. Maar ja, Arend Wisse, wie koers zelf ik net goed bij die tonnen komen. En dan komt de KL van Marijn Olshoorn, die komt er nog even boven. Nou, die man zit er bovenin, maar die zit eigenlijk al hier op het verkeerde plak. Ja, het is spietig, maar je moet er misschien wel ergens oor zitten. Maar je weet dat helemaal net, want die vlaagjes gimmer en die vlaagjes gimmer. En ze gaan als trage kudden naar de bovenkant van de mar. Maar ja, saffolle wing zit er net in. Nou, dit is de onderkant en daar zit de man nu te Jestermar. En dan draaien ze en dan blijkt dat ze helemaal var iedereen en alles langs gaan. Ja, daar zie je het vlaagje dan even. Nou, dat vlaagje haast zij dan. En dan kan ze daar wat mee doen. Maar de oren, ja, die ziek je maar en die ziek je maar. Jelle Talsma kwam in het gedrang. Sikke Heerschop kwam in het gedrang. En al die meesten kwamen in het gedrang. Maar ze zullen er misschien ik wil weer uitkomen. Zoals even in die man nu 10, Jaap Hofstee. Nee, en die doet het heel goed in die A-klasse. En die shows even om haar heen. Ja, die had Jelle Talsma onder hun lezen. Nou, misschien is dat dan wel ik de goede kan werken moet om misschien. Maar hij is eerst bij de tonnen, de Jester Mothers. Want die witte. Ja, en ze hebben een beetje scraapje van. Want ze moesten rom die tonnen nemen. Want er gewoon hult iets meer aan de zijkant uit. En dan gaan ze naar beneden. Dan komen ze net boven de tonnen. Maar nu is het zijn van draaien maar en kom om die tonnen. Nou ja, en dan lezen ze eerst. En dan zien ze achter haar het hele veld verdwaald lezen hoe de mar. Absoluut onkundig van het feit dat hij nog wol of net een vlaagje krijgen op dit wetter. Tweede is ineens Sibu Siesling. Had nog nooit zielig en mij stil waar. En komt er in één keer Samar tussen terug. Nou ja, dat is wel aardig van die man. Want die kennen eigenlijk net zo goed meer de laatste tijd bij de topfietsen in het klassement. Maar hij, hoi Sibu, hij denkt van, nou ja, misschien ken het dan toch wel een keer dat we nou bovenin komen. Nee, vakje, het zou misschien kennen. Achter de Jester Mothers on. Nou, dan zien we naar de rest van het veld. Hoe zit dat verder in elkaar? Ja, zo traag gaat het al hier. Nou, dan zit Lucas Bouwman, die draait boven vrouwtje Oorzinga. En die komen dan ik om die ton en dan komen de Makkemers achterom. Nou, het is al heel wel aardig en er zullen Tony Brundel en Jelle Talsma achterom komen. Maar dat missen er wel. Maar even een zeker heerschap zijn. Toch een van de kandidaten voor de titel. Want het skipper in het vrek de hut. Maar het skipper on Joert net hut. Het kriegen de vlaagjes net op het tiet. En zeker net in het eerste rak doet het roer stuurbord helemaal achter iedereen langs moest. En hij draait wat in de stilte. Maar die komt echt net meer volle naar voren. Alhoewel het spul in elkaar draait vanzelf. Nou, hier moest ik van de cameraman wat poëtisch zeggen. Maar het enige poëtische wat ik zeggen ken is. Ja, het weer stil op het wetter. En het dreunen een paar scootjes. En meer wie het eigenlijk net. Eigenlijk net een eerlijke wedstrijd. Want je zo'n niks is kennen. We kennen na je week al eens 2 wedstrijden op een dijcycle. Dat is eerlijker dan dit gedocht. Want nog je Sibu Siesling. Die gaat Jester Mothers voorbij. Had er eigenlijk in het heelwiese en het vaderwiese rek helemaal geen moeite mee aan. En dan komen de vrouwtje Oorzinga. Die komt er al bij. Lucas Bouwma komt er al bij. Nou ja, en dus voor die skippers is het een ijzingwekkende spanning van ja, wij moeten voorbluwen, we moeten var een oor bluwen. Als je het vrouwtje Oorzinga dan naar de tonnen tageert, dan was het net dat Lucas Bouwma er nog tussen komt vanzelf. Dus die krijgt het zijn dadelijk wel van een meester absoluut net tussen komt. Maar zij duwen dan al in elkaar. En dan weet de man precies wat ze dan doen moeten. Dan moet je de oren erachter horen. En dat doe je door te schreeuwen. Nou, dat doet er dan ik, Lucas Bouwma en die gaat er achterom. En dan gaan ze op weinig de finish, maar dan griemt alles in elkaar.
je weet net hoe erg het wie voor die skippers om dat te zien. Dan komt Tony Brundle, die is boven Sibo Siesling langscoot, want die moest op hem draaien. Die komt er bij Fines aan, maar daar komen alle oren ik aan. En dan is het Lucas Bouwman die dicht bij die tonnen leidt, die dichterbij komt. En daar zit vrouwtje Oorzinga nog bij en die komt er. En zo is het toch hoe stuurboord. Maar kennen ze er wel van langs? Ja, ze kennen er van langs. En dan blijkt dat het een hele echte oneerlijke griemerij is. Maar ja, we zullen de winnaar toch op een goede manier feliciteren. Maar en die winnaar heet Lucas Bouwman. Fantastisch. En de rest, vrouwtje Oorzinga tweede en verder met Arjen de Boer het vertellen. Nou, dan doen we dat eventjes voor de volledigheid. Dus Ian, Lucas Bouma, 2 vrouwtje Oorzinga Meijer, 3 Tony Brundle met de Lietse Lies, 4 Jaap Hofstee met Zwarte Wief, 5 Sibo Siesling, 6 Jilles Bandstra, zo'n ek een favoriet wel, nevens de mensen die er echt verstand van hebben, Marijn Oosthoorn met de Emanuel, 8 Jelle Talsma, de kampioen van vorig jaar, 9 Jeroen de Vos met de Eelkje 2, 10 Michiel Kalsbeek, 11 Klaas Cuperus, 12 Sikke Heerskop, 13e Gele Tadema, 14e Walter de Vries, 15e Ekke favoriet Arend Wisse de Boer en 16e Robert Jong.